krijgt Marco van Basten Heerenveen weer op de rails. Flyers speel je topper in Den Haag. En Jan Wagenaar still going strong. Dit is de sport van Mandy 26 november. Goeien en welkom bij Boppenslag. In deze uitzending ik nog omtinken voor de mooie prestatie van Marit Leenstra op de World Cup het aanroende weekend. En zelfs Usderk, Huus Draafhinder, mat castreerd worden. En vervolg je zelfs het hele proces. Maar eerst voetbal. Heerenveen spelen aanroende sneu, maar 1-1 geliekt in VVV Venlo. Een teleurstellend resultaat. De ploeg van Van Basten stiet op een trettende plak. Van Basten zei aan het begin van de competitie al dat het dit seizoen stoeien wordt in het rechterrichtje. Ontnota krijgt hij gelijk. Bij de presentatie van Marco van Basten als de nieuwe trainer werd er nog proost met Berenburg op een goede geerwerking en op sportieve hichtepunten. We zijn nu haast heel wide de competitie en Heerenveen bungelt onderaan de middenmoot op het teleurstellende trettende plak. En de onderste streek komt heel tijd dichterbij. Dat heeft wel een beetje met balans te maken. En uiteraard ook wel een klein beetje met vertrouwen. En ook wel weer een beetje met bereidheid en inzet. En het zijn allemaal van dat soort dingetjes die er spelen. En dat zijn de dingen waarop we ons moeten blijven focussen. We weten dat het momenteel even wat doorharken is. Maar dat hoort er ook bij. Doorharken? Ja, het is een moeilijke periode voor ons. Het verlies in het eigen stadion tegen NEC, ADO Den Haag en RKC doet zeer. Vooral het verlies in de ploeg uit Waalwijk kwam het on. It was terrible, it was not passy, it was not fighting spirit, it was not football, it was not tactic and anything. It was really terrible and one thing is for sure, we cannot let this game happen again. Had de directie misschien net een te grote gok genomen bij het onstellen van Van Basten? Een grote namen, maar net een opbouwtrainer. En dat is na het voortgaan van bepalende spelers als Bas Dost, Narsing en Assaidi wol de situatie dat Heerenveen hem nou in bevindt. De ploeg presteert dit seizoen zeer wisselvallig. Het spul is net goed en de resultaten blijven uit. Je kunt zien dat we bij Vlagen de veldbezetting niet goed hebben. We creëren heel weinig kansen. Nou, dan moet je ook kijken hoe kom je tot het creëren van kansen. En dat soort dingen moet je allemaal meenemen. Ja. En ook de doelpunten die je tegenkrijgt. Daar kun je ook over discussiëren met elkaar. Krijgt Van Basten het weer op een rails? Wij hebben er alle vertrouwen in. Om meer stabiliteit in het overtal te krijgen had Van Basten een paar keer mooi 4 verdedigende spelen. Deze speelwijze is in strijd met het beleidsplan. Waarin staat dat Heerenveen onvallend voetbal spelen wil in een 4-3-3 formatie. Maar Van Basten had zijn zin drukt. Al hebben we er binnen de technische staf wel pittige discussies over west. Uiteraard is daar discussie over geweest. En ik vond het voor het eerste elftal op dat moment in die situatie niet zo heel raar. Dus daar ga je over discussiëren. Alleen dan gebeurt er wel wat. Nou, en daar is discussie over geweest, uiteraard. Ook Marco zijn voorkeur is natuurlijk wel om te gaan spelen met 4-3-3. Maar wat toch niet op dat moment? Toen hij zei van ik wil eigenlijk met 4 verdedigers voetballen. Nou, als je uit naar Twente moet en uit naar Vitesse moet, op zich is dat op dat moment helemaal geen onlogische keuze. Want als we daar punten mee kunnen snoepen, moeten we dat zeker niet nalaten. De trainer is zo sterk als het materiaal. Verantwoordelijk voor de spelers is de technisch directeur. En Johan Hansma is net echt gelukkig geweest met het onloeken van nieuwe spelers. Matthew Amoa is vooral blessure. Daniel de Ridder kan hem onder middelmaat net ontwrakselen. Gianni Zuiverloon had de concurrentieslag verleend van Peter van Anholt. En Chris Koen had lang net voetballen kind vanwege een blessure. De laatste onweest is Marco Papa. Papa zou in eerste instantie pas in januari naar het Heerenveen komen. Maar Hansma had 6 ton euro extra betalen voor de international van Guatemala om hem al in september oer komen te litten. Maar papa zit bij Marco van Basten vooral op de reservebank. Ik vind dat je pas iemand kunt beoordelen als hij een hele tijd heeft gespeeld en de kans heeft gehad om zijn kwaliteiten te tonen. En tot op heden is dat nog niet gebeurd. Ja, het lijkt het wel of Marco van Basten maar helemaal net nodig heeft. Nou, dat weet ik niet. Als hij er hem wel opstelt. Ja, maar goed, kijk, je moet ook iemand die uit een ander land komt, moet je ook de tijd geven om te acclimatiseren. Maar goed, het heeft ton kosten om hem jeder naar Nederland te halen en dan speelt het er net. En hier, net als mij, ik wil wachten kind on januari. Ja, maar je hebt wel eens vaker dat een speler niet direct in de basis staat, maar op termijn wel geld oplevert. Hè? Ja, maar de vraag is eigenlijk van binnen die ton wel würdig om hem jeder van Amerika naar Friesland te halen. Als hij heel succesvol hier wordt en uiteindelijk weer een mooie transfer op gaat leveren, dan vinden we met z'n allen dat hij het fantastisch heeft gedaan. Ik al vallen de resultaten bot oor. Van Basten gaat stug terug. De handdoek smieten en er zelf mee ophoren, dat komt net in hem op.
je ziet dat we toch na een aantal maanden de balans nog niet hebben kunnen vinden. Waardoor we op een makkelijke manier de thuiswedstrijden zoals tegen RKC goed kunnen afhandelen. En dat baart natuurlijk zorgen. Ja, denk je dan wel eens, waar ben ik hier in godsnaam in terechtgekomen? Nee, ik heb heel bewust gekozen voor Heerenveen. En ik moet eerlijk zeggen dat ik het nog steeds met alle plezier doe. Dat ik nog steeds met alle plezier ook de wedstrijden hier thuis begin. En helemaal als het publiek hier weer elke keer toch weer in grote getalen komt kijken. Dan geeft dat in ieder geval een erg goed gevoel. Ja, want je wil ook vooruitgang zien, neem ik aan. Ja, uiteraard. En dat gaat heel wisselend. Dus wat dat betreft is het proces duurt langer dan we eigenlijk hoopten. Maar dat wil niet zeggen dat we daarmee ophouden. En toen is de werd het Boppenslagcafé dan stiet Sportclub Heerenveen centraal. Ijshockey dan. De Friesland Flyers binnen het nieuwe ijshockeyseizoen sterk uiteenzet. Na 10 wedstrijden hadden Finsters 5 verliespunten, liekevolle als koprenner Den Haag. De Hagenezen binnen regerend bekerkampioen en verliezend finalist in de strijd om de landstitel. Voor 2000 taskogers konden de Flyers sneun op 10-11 bij Weenst de koppositie oernemen. Trainer Chris Eimers en zijn assistent Justin Beckering waren verleden weekend toch alleen met 4-0 uit de beker wipt. Het was de eerste keer dat de Flyers net scoorden. In de competitie gaat het vooral verdedigend heel goed. Martijn Oosterwijk is na het 10 wedstrijden de meest passeerde keeper met 17 treffers. Er staat voor oer dat Heijs Den Haag de meest scorende ploeg van de Eredivisie is. En in de eerste periode is hier al de eerste kans voor Kevin Bruisten. Maar die puck verdwijnt niet de goal. En dan is het Den Haag wat snelheid dat ze net van niks boppen onstjennen. Pressie, huddeskoten, maar Oosterwijk houdt zijn doel skien. En de Flyers beginnen op jacht van zelfs naar de openingstreffer, maar litten hier de countertaf van Raphaël Jolie. En die mist maar correct. Even een gevaarlijk teken van de Hagenezen, die hier echt puur komen voor de winst. De ploeg met het hoogste budget van de Eredivisie. En die bereiken hier na een goed kwartier de score-iepen. Toch een doelpunt van Levi Haukes. Oosterwijk verrost in de diagonaal. En dat betekent dat de Flyers om de tweede periode beginnen met een 1-0 achterstand. De jacht op de gelijkmaker. Hier trok Sander Dijkstra. Maar die mikt correct oer de lotte. Het is wel duidelijk dat de Flyers sterker uit die kleibox komen. Het schot op een peel weer van Gerald Pellestrone. En dan zit het ik net echt mee. En dan begint het toch een dreig verhaal te worden voor de Flyers in eigen huis. Voor zo'n 2000 man. Puckverlies achter de goal. En daar in het lietse hoekje staat Raphaël Jolie. Die dat heel handig aanmaakt. Even is daar de disoriëntatie van de verdedigers. En hij had maar een heel liets hoekje nodig. 0-2. En dan wordt het verhaal een stukje dreger. Goed 9 minuten spelen in de tweede periode. Dit is nog geen minuut later waar de aanval van Den Haag actief is. En dan gaat het heel hard, want daar is de tweede treffer. Ronald Wurm stiert helemaal op het goede plak. En passeert Oosterwijk voor de tweede keer. En dan met alle hens aan dek. De oertraining van Den Haag die is van Mikkelsen op Gerald Pellestrone. En dat betekent 2 minuten op een strafbank. En dus de powerplay voor de Flyers. Een man meer op het ijs. Misschien is daar dan wat uit te heljen. Het zieken is om het gotje. Het schot van Andrew Krylov. En de treffer. 1-3. 4 minuten voor de eind van de tweede periode. De treffer komt lichtens op namen van Tony Demmelin. Die de puck nog van de richting verhoort. Vlak voor keeper Thomas Peck. Ja, en dan gaan die duizenden man publiek het even om een bakje om klaar te werden voor de tweede periode. De allesbeslissende fase in de wedstrijd. Wat kennen de Flyers nog in eigen huis? Op een einde powerplay situatie. Het schot, maar dit schot van Krylov wordt keert. En dan kiest coach Chris Eimers ervoor om alle hens aan dek. De keeper wordt van het ijs helft voor een extra veldspeler. En in de laatste 2 minuten wordt dan nog gokt op mogelijk een leakspulsje.
maar dan mij de puk net verliezen en dat baat al. En dan is het de neetrem van Gerald Palestroon. Die voorkomt een doelpunt, maar zorgt er wel voor dat hij de laatste 2 minuten van de wedstrijd op de strafbank zetten moet. En dat betekent eens direct einde wedstrijd. Den Haag wint op Tialf met 3-1 van de Flyers in een topper die eens net een topper wie. Ja, er waren momenten dat wij wel terug konden komen in de wedstrijd en daar hebben we geen gebruik van gemaakt. Maar ik denk dat het kwaliteitsverschil, dat er te veel kwaliteitsverschil was. Ik denk dat we vandaag gewoon het hebben laten liggen als team. En dan kan ik wel de mens gepasseerde goalie zijn, maar ja, dat heeft nu niks mee te maken. Nu gingen er 3 in en wij hadden maar 1. Ja, dan verlies je gewoon een wedstrijd. Nou is Oosterwijk zijn status als minst passeerde keeper kwijt aan Tilburg. De Flyers verliezen in België met 4-2 van Herentals. Den Haag is nou koprenner, 2 punten voor Tilburg. De Finsters binnen treden. Vreed speel je ze thuis in hekkensluiter Amsterdam. Marit Leenstra had haar eerste wereldbekeroverwinning van dit seizoen behellen. Op de 1500 meter in het Russische Kolomna wie ze de sterkste. Leenstra kwam op de 1500 meter in de laatste rit uit in de Canadese wereldkampioene Christine Nesbit. Verleden week verleer Leenstra nog in een rechtstreeks duel van Nesbit. En nu hier de 23-jarige riedster uit Wiekel ek lang een achterstand op de Canadese. Maar in de laatste rondes koer ze versnellen en eindigen een volle seconde voor de concurrent. Grutte blijdschap bij Leenstra naar Arin van de race. Ik ben echt super blij mee. Ja, de race kwam eigenlijk heel lekker en ik kon gewoon de rondjes goed terug in. En in de ene laatste ronde voelde ik dat ik meer snelheid hier dan Nesbit. Dus dat ik er op een cruising onder trok. Toen dacht ik nog dat het zieke wel iets sneller was. Zo. Maar het kwam ik door de streep en zeg ik dat ik de eerste tijd hier. En dat is wel heel super, heel blij mee. In 54-0 is super snel, dus echt geweldig eigenlijk. En nog meer Fries succes, want Jorrit Bergsma van Oudenboorn won in Kolomna de massastart. Geven de zilver in. De basketballers van Ares Hasneut jong flink klop kregen van Gasterra Flames. In Grains wien de Flames maar liefst 21 punten de betere ploeg. Alleen nog in het tweede kwart kwamen de ouders even op de pas. Op 30-32 wie er zelfs even een voorsprong. Maar benamen in de tweede helft veegde Grains de vlier om met Ares. De rest is 46-34 voor de Flames. Onder leiding van een sterke Jesse Voorn rint Grains in het laatste kwart nog verder uit en werd het uiteindelijk 84-63. Leiden is koprenner in de Eredivisie. Ares bleef zegde met 10 punten uit halve wedstrijden. Ze spelen sneu thuis in de nummer 2 en dat is Den Bosch. Vliende wieken waard Jan Wagenaar voor de 6e keer op Riege de sterkste man van Friesland. Een unicum, want alleen nog Wout Zielstra kwam in de buurt met 4 overwinnings. De dakdekker van Skiernegouten is 36 jaar oud, maar nog altijd net te klappen. Dit is Jan Wagenaar, dakdekker van Berop. Zullen we op dit waan? In de midden pakken? Diehard Cambuur-fan. Op het borst. Trolley. Heid van Trijbeen. Oh, zo. Nou is het. En de sterkste man van Friesland. Al 6 jaar lang. Ik vind het super. Ja, het bloot leuk. Voor mij bloot het altijd een uitdaging om nog steeds verder te gaan. Dus, Je bent nog 36, wanneer komt er eigenlijk een einde aan? Ja, voor mij mag het dan wel even door, maar ik denk wel dat ik het op mijn 40ste nog even probeer vol te gaan, zolang ik het leuk vind. Het libben van Jan zit hielendal in het rand van de sterkste mansport. En dus ook het eten. Dat zit net in een ziekenfonds, want ik kon die premie wel omleggen. Want iedereen bloot je vet bij, maar dat is wel. Ben dit voor pillen dan? Vitaminepil, multivitamine. Slechts ik wel wat orenpiltjes die net maaien? Dat was toch wel weten, hè?
Nee, ik krijg alles van mijn sponsor en als ik dat net doe, dan, en ik zo wat oors dan ben ik hem kwijt als sponsor en dat is me net leuk. Nee, maar serieus, hoe het hutfietsen is alleen onmogelijk, maar hoe gaat het eigenlijk in de sterkste manraad? Er is niks onmogelijk. Nee. De sterkste man die... Natuurlijk wordt er altijd op praten en dat zal er nou gebeuren, maar... Ik heb altijd van wat Zielstra geleerd. Hij zei tegen mij, toen ik bij hem begon te trainen... Hij zei, er zat er nooit een Mercedes maar verzinnen, dus dan moest ik het van een Mercedes erin spuiten, zei hij dan altijd. Dus ja, als je dat een beetje in je holle houden, dan... proost. Maar het gaat net alweer op wetten en ballen, ga ik terug. Nee, zeker niet. Nee, op wetten en ballen is het niet. Totdat de sport een soort tijd in beslag neemt... Ja, dat moet wel. Komt Kwanhuid geregeld oppassen, zodat Jan trainen kan. Vroeger, toen maar die sport begon, toen dacht ik, het wordt helemaal 2 keer niks. Want nou ja, het is een hele iets om soks vol te houden. Dus je moet soks wel volhouden, er moet wel getraind worden. Nou ja, dan werk je erbij, vrouw werkt erbij, dan ben ik inmiddels 3 bij hem. Komt net vanzelf. Dus het komt net vanzelf, nee. Dus er moet wel wat gebeuren en daar heb ik zeer respect voor. De dagen van Jan bestaan uit dakdekken, voor de benzwaardigje en trainen. Ja, maar met direct naar Wouter. Was het mooi? Ja. Even trainen. En dus is het een kwestie van de band op Helly van Squallen. Moest vast nooit beloven, het van Hoyt, hè? Hey! En op naar de finishronde. De finishronde van Wout Zielstra. Daar waar Jan 6 dagen in de week traint. Soms te jaren bij Milan en Joran. Ja, kom maar strekken. Nou, was de chef. Talent hoor. Wist wat hij altijd zei, hè? Wat zou hij altijd dan? Nou, ze wil wel een beetje voorzichtig voor hem, hoor. Ben aan mijn lumpjes. Hoe oud is dat toen begonnen met zulke wedstrijden? Ik begon met trainen op een sportschool, dat dacht ik toen ik eerst 2-23 weer. En toen heb ik eerst 4 jaar hier alleen maar op een sportschool trainen. Toen ben ik pas met mijn zoon, dus toen ben ik pas mijn wedstrijden begonnen. Dat is heel let. Ja, dat is ook let. Hoe kan dat dan? Ja, er ging er net echt, ik zit op voetbal. Oh. Nou, wie dat ding had echt een succes. Ja, ik kon wel een beetje voetballen, maar... Keeper, nee, links voor. Topscorer ben ik nog niet geweest, dus ik kon wel een baltje uitzien. Maar op een gegeven moment dan zie je een sport wat je alleen nog van kent. Tenminste, dat liep mij beter. En dan ben je sterkste man. En dan vreeg het Wout een keer naar mij te doen. En dan de eerste wedstrijd uit mij door weer treden van Friesland, sterkste man. En het hier erop wie ik treden van Friesland. En de eerste zoals hier dan, dat is bekend. Ja. Ik bouwt uit de beker wordt druk. Ja, dus. ja. Vliegen hier wie Jan voor de eerste keer echt de sterkste man van Nederland. Een titel die hij dit hier weer kwijtrekken onder haast onverslaanbare Jarno Harms. Jan is nou 36 hier en gaat daarmee richting de eindfase van zijn carrière. Maar... Ja, ik ben Nederland ook nog een keer winnen. Dat is nog wel een doel. Je hebt er vast net op. Nou, het werd wel van mijn 44ste, hoor, dat weet ik het niet. Nee, ik wil graag Nederland nog een keer winnen. Friesland. Ja, wil ik nog wel winnen. Dus eigenlijk heb ik nog wel wat aan doen. Ja, ik ben er net van mij af. Nou, dat vind ik wel alleen nog maar mooi. Er is geen ontkomen meer om voor us Derek. Het moment van de weerhiet is daar. Hij moet castreerd worden. Daardoor kunnen hem beter op het draven concentreren en moet hij ook rustiger worden. Maar voordat hij onder het mes kan, moet er eerst goedkeurd en verzekeren worden. Want stel dat er wat misgaat bij de operatie, dat kunnen we net hebben zelfs. Kom. Nee, hij won het. Hij won het. Hij wil Henks bloeien. Spannende dag, Joet. Oh, voor mij net, hè. Voor hem misschien, maar hij weet het net. Niks in de gaten. Nee. Sjoukje docht vakkomen of is het een dag als alle oren? En ik houdt Roel in de kleervar, of net? We gaan dan met jongens. Dus Derek had er zo zijn eigen gedachten noer, want het is weer een Safir. Derek wil de trailer net in. Ontjeer en geen stap verder.
Hij stiet werd er stiet en hij had duidelijk geen nocht in het ritje naar de beste kliniek in Wolvergeer. Zullen het al wat verschillen, Sjoukje? Ja, wie weet. En hoeveel van jou doet je geholpen waren? Ja, dat ging geruchten dat dat is gossip, hè? Dat Friese woord gossip. Ek als wij maar de camera wat meer afstand nemen, slaagt het net. Us Derk is, zat Roel zei. Dus het werd is een barig, hè? Maar gelukkig, Sjoukje zet even terug en uiteindelijk stapt Derk toch de trailer in. Vlug de boel op slot en uit opluchting liet Roel hem op zijn Ron Jans even gaan. Alsjeblieft. Ik denk dat het toch een vakgevoel had. Ik denk het echt. Ja, maar het is alleen maar leuk voor hem. Misschien nou is het even, mijn korte pijn is geen pijn. En het is alleen maar leuk voor hem, want hij kan haast mooi met die orenhindertjes boeten. Nou, daar stap je in. Stap in. Hij is binnen. Hij is binnen, met de jas uit. Anders ik hem in. Er wordt pensioen als Derk zoen genoeg is voor de operatie, maar ook zoen genoeg voor een verzekering. We doen een algemeen onderzoek. Dus een onderzoek naar het hart, longen, eigen, moelen en dat hele verhaal. En aan de andere kant is het heel belangrijk van hoe het draaft. Hij moet zoen draven, want derde is het van bedoeld. Voeten is het allerbelangrijkste deel van het hinder. Want dan moet het werk maar gebeuren. Nou, ik heb Derk even goed nagehoord. En naar mijn oordeel is het goed genoeg om te verzekeren. Dat betekent dat er nou helemaal niet meer in het paard stiert om de castratie uit te vieren. Die castratie, daar ben wel wat risico's aan verbonden. Nou, daar ben we dan van verzekeren. En na de tijd, als het al even goed is met Derk, dan hebben wij nog een keurig product. Dus is er van, als er dan wat met Derk gebeurt, dan kun je bij u terug. Na je weekend in Us Derk. D-Day, de dag van operatie Derk Buitenzorg. Wat zit er in het wasje van deze man? En de verslagjouwer had het te zwier mee. Ik heb al zin om na je weekend. Onze vierde sport van deze man die 26 november. Toen is die dan weer de weer met het Boppenslag Café. Maar dadelijk keer zijn naar het Nijzenjoet. Een heel mooi joent aanwezig. Doeg!